Wat willen ze dat je doet? Rappen over gangster shit. Wat willen ze dat je doet? Rappen over zieke shit. Wat willen ze dat je doet? Rappen over gangster shit. Omdat ze zelf niet weten wat gangster is. Wat willen ze dat je doet? Rappen over gangster shit. Wat willen ze dat je doet? Rappen over zieke shit. Wat willen ze dat je doet? Rappen over gangster shit. Omdat ze zelf niet weten wat gangster is. Veel boys doen biggie terwijl ze afkijken. Ik denk ze lijken op Wendy van Dijkje. Want men weet niet wat men doet voor Koen. Vandaar dat veel lichamen veranderen in lijken. Nu je dat hoort is het beter net een twijgje. Want wanneer die fire verrookt wordt op het pik, ben jij meestal de eerste persoon die hem split. Leuk met je swagger. Skeer als iemand zonder hustle werkt. Uitkering geen nut voor je wekken. Maar je speelt van je man. Je weet wat ze zeggen van je man naar onder tot de tang. Dus het duurt niet lang voordat je jezelf tegenkomt. Zo niet iemand met een nog korter loon dan dat van jou. Hopelijk slaat hij je niet flauw. En besef je heel gauw dat dit real is. Geen tijd voor je television fakeness. I'm telling you straight business. Send me cooking this, cooking that, like I'm looking at an advertisement. Je doet net Barbra Streisand. Niet eens op een grind, dus groot money on your mind. Want dat is de enige plek waar je het ziet, ook al ben je niet blind. Skeer op met money ben ik mezelf. Jij komt weer niet eens met een donnie, maar denk dat dat werkt. Ga werk zoeken als stontje, daarna zoek je pakkie. Denk in het leven niet alleen aan nakkie. Wat willen ze dat je doet? Rappen over gangster shit. Wat willen ze dat je doet? Rappen over zieke shit. Wat willen ze dat je doet? Rappen over gangster shit. Omdat ze zelf niet weten wat gangster is. Wat willen ze dat je doet? Rappen over gangster shit. Wat willen ze dat je doet? Rappen over zieke shit. Wat willen ze dat je doet? Rappen over gangster shit. Omdat ze zelf niet weten wat gangster is. Overal waar ik kom ken ik wel iemand. Onconnect van een connect kom ik tegen, dus heb ik weer een contact. Met Amne in de back of Pandikaya. East, West, Noord, Southside, altijd fire. Of cats, geen geklets. Ik praat niet over weken en wikken, want dat wordt wikken en wegen. Iedereen kent mij, altijd on the download. We doen niet aan promo's, tenzij het om muziek gaat. Dan is het mijn taak, mezelf op de kaart te zetten. En niet door ettenpetten of estafetten, maar door mezelf te blijven, met wil en gaven. En dat kunnen de meesten die me kennen wel beamen. Geen tories of taxis, vannacht me nog een baksies. Ik zeg je straight alweer is, geen omleiding naar die shit die is. Je bent nu nodig als je nodig wil zijn. Plakken doe ik niet aan, dus schuif die pan maar opzij. Wat willen ze dat je doet? Rappen over gangster shit. Wat willen ze dat je doet? Rappen over zieke shit. Wat willen ze dat je doet? Rappen over gangster shit. Omdat ze zelf niet weten wat gangster is. Wat willen ze dat je doet? Rappen over gangster shit. Wat willen ze dat je doet? Rappen over zieke shit. Wat willen ze dat je doet? Rappen over gangster shit. Omdat ze zelf niet weten wat gangster is. Amne. Creamy Einet. Big up Kriolin, Sanderdo. Nee, maar hou op man, jullie zijn op gekke dingen man. Amne man, Amne TV man, hou op man. Moet die boy zelf in beeld even? Hoe? Ja, laat die boy zelf in beeld. Amne! Amne wel!